Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vandaag is 9 april en het is onze laatste dag vasten, laatste dag van Ramadan. For some reason voelt het zo zwaar aan voor mij. Don't mind oogwallen, we zijn super moe. But it's all worth it. En ik ben nog steeds druk bezig met de Eid shenanigans. Bezig met voorbereidingen voor morgen Eid. En straks gaan we naar Lapangan om te versieren. Ja, wat ik wil zeggen is, ik hoop dat we het beste van onze Ramadan hebben gemaakt. En dat we inshallah volgend jaar de volgende Ramadan kunnen meemaken. Ook met onze geliefdes. Ja, inshallah mogen Allah ons al onze gebeden, onze dua's verhoren die wij ook tijdens Ramadan hebben gemaakt. En dat wij al onze slechte gewoontes gewoon achterwege laten. En de goede gewoontes van ons gewoon meenemen. En onszelf blijven corrigeren. Tot een beste versie van ons die wij kunnen zijn. So yes, that's it. En inshallah morgen Eid. Breng jullie ook mee een beetje wijzen hoe het Eid is hier in Nikeri. Wij verrichten ons Eidgebed bij Lapangan, het complex van de islamitische school, aan de overkant van Natin. En ja, het wordt jaarlijks daar gehouden. En inshallah ga ik ook een beetje wijzen hoe het gedaan wordt. En het Eidgebed wordt dit jaar verricht door Ustad Arifin. Die is best bekend voor de Surinamers. Ja, we shall see. Vandaag nog de geen trouwe. Vandaag nog de takbiranavond. Vandaag nog de takbiranavond. En Faa'izah gaat ook de hele avond bezig zijn met voorbereidingen voor Eid. Ik ben nog repot voor alle lekkers, maar inshallah lukt alles ook. En zal alles lekker zijn voor mijn gasten. En tot strakjes en tot morgen voor het Eid video. Bye bye. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. شهر رمضان الذي أنزل في القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا عدة ولتكبروا على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Alhamdulillah kathir Allah subhanahu wa ta'ala. Ini Allah subhanahu wa ta'ala di iman. Alhamdulillah. Dan Allah subhanahu wa ta'ala selektif uno ada taqa'atin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dina inda al-Islam oleh Islam. Alhamdulillah. Allah ji uno khalakat Allah ji uno khalakat nang akason het. Udara inane tidisi komplit akhir Ramadan. Sekarang ada kleur.
gibori man. Aberet bigi mura wajan. Sa inibel lapangan and for the drug kakait, cake sa fan. Sollicitatie open. Die Joandre heeft gekookt. Roti. Sabi na dun. Meneer is om de hoek at ako ang abang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Het is vandaag Eid, alhamdulillah. We hebben 30 dagen mogen vasten, alhamdulillah. Gaan de Ramadan ook met zo snel voorbij. Oké, gewoon de goede gewoontes van ons meenemen. En ja, ik wens jullie allen een Eid Mubarak. Wij gaan nu richting lapangan. We zijn laat eigenlijk. Maar zoals ik zei, wil ik jullie wijzen hoe het is in Nikeri. En ja, we zien wel. Oké, tot strakjes. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar Allah. Allahu Akbar walillahil hamd. Adila. La ilaha illallah. ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن تقوى الله is het vieren in het gehoorzaamheid aan Allah met vreugde en dankbaarheid in onze harten. Broeders en zusters, vervullen van onze plichten jegens Allah en het erkennen van zijn heerschappij over ons en over het hele universum. Het betekent dat we ons volledig onderwerpen aan zijn wil. Salah daw. Kan may saplikan ko. Daso. Salah daw ibu. Ya, wari mah lima. Asal kerja mana tu so. Panas saya terpis, Thì telephone đã. Telephone. Có. Sao cấp hết mà. Được không? Paus, era certo as penas também.
Alam na. Hey, er is circuspinlazo tayo. We zijn nu al klaar met het opruimen bij lapangan. Zit gebouw. We gaan nu verder. Gevulde eieren, kenitenaris met sporm, protectemo, dumplings, icela-koekjes, stroopwafels, pindapakket en kokoskoek, pistache, zoentjes en dit is de favoriet van de kids, chocolate. Hier is de food. Die vliegen boy. Dat de white heart. Ik kan niet veranderen. Kan even oppakken. Ik denk dat met doe. Kom, take it. Ja? Ja. Kom eens zitten. Zeg dumpling. Dumpling. We zijn net van de moskee gekomen voor Salatul Asr en gaan nu verder doorlaan bij een van de mensen van de groep. Hi. Dit is de derde huis dat we gaan. Tweede voor mij, ik ben niet naar de eerste geweest. Wat jagen mensen hun boom? Ik dacht dat het vogelverschrikker was zo net even. Daarom zoek ik in terwijl het een persoon is. Oké, salam. Ja, uitgerust. Ja, uitgerust. Kenyang lot. Oh ya. Agak-agak. Agak-agak. Ada sih, agak-agak. Jangan. Ya. Cepol. Boy, yo pirate ikan. Asa buka dabe. Ik ben lift. Oh ya. Het is nu, laat het nu exact, iets voor 8 en dan zijn bij de, hoeveelste huis is dit? Oei. 4e of 5e huis. En buikjes die zijn al bekomst. Was die jugri-jugri?
Mama di sana. Family portrait. Perfilman itu. Ya, ini kalau Rani. beres pang? Beres pang? Beres. Waraku. Jualannya mau kerja no boy? Kira ukan balo? Bisa ako mag-juwan ni. Lupas. Dila dah kan lupas. Oh, sudah lebih proyek ya sebentar. Maybe the last dance. Knock out, grabe, knock out. And that was onze eetdag. Het was een leuke dag. Het is nu 1:15, broccoli. We hadden een wandeling met een groep van de moskee. Is dat best? Ja, met een groep van de moskee. Het was gezellig. Nu lekker naar huis en slapen. Thank you for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Funny. Vandaag op Lely dorp bij mijn vader. Eidbezoek. Eid hoeveelste dag bij mijn zusje thuis? Ik weet niet. Lijkt ze op me? Lijk je op me? Ja, ik lijk op je.